Uitspraken hoe de toekomst van Groenland kan alleen nog maken worden met de Grielanders zelfs. Dat zei Naja Johansen uit Noord-Burgum. Zij is een Inuit van Groenland die aan een skoft in Friesland wennet. Ja, als je dus met Groenland te maken wil hebben, dan vind ik wel dat je dan ook met Groenland in gesprek moet gaan. 90% van de inwoners van Groenland is Inuit. Een natuurvolk met een eigen taal, cultuur en levenswijze. Zij had zelfs bestuur als onderdeel van Denemarken en had er geen verlet van om Amerikaan te worden. Ik heb nog niemand gezien of gesproken die graag Amerikaan wil worden. Dus hij zei wel een paar vervelende figuren op Groenland die dan, dat ik denk dat ze betaald worden door Amerika. President Trump liet juster in Davos weten dat de Groenland voor eerst net innemen zal. Maar bij de peteren tussen Trump en NATO-baas Rutte zit Groenland net aan tafel. En dat zwaagt het voor onzekerheid. Ja, ze zijn wel wat bezorgd. Ze weten niet zo goed wat ze moeten doen. Wat moeten we? Moeten we boodschappen inslaan? Of stel voor, er komt een militaire actie. En wat moeten we? Ja, ze zijn heel onzeker. Dat merk ik wel. Ze zijn wel. Iedereen heeft wat onrust in zich, in hun lichaam. In Noord-Burgum is Groenland aanwezig in de vorm van kunst en muziek. Groenlanders leven dicht bij de natuur en binnen nevens naja minder materialistisch als Amerikanen. Hoe gearworking met oorlanden valt te praten, maar Groenland is net de Cape.